De overstap van mijn land naar Nederland was een plotselinge en moeilijke verandering, zowel voor mij als voor mijn ouders. Mijn ervaringen hier in Nederland veranderden langzaamaan mijn leven. Ik heb goed nagedacht over wie ik kon vertrouwen en wie niet. En wie de mensen zijn die mijn leven hier beter kunnen maken. Het advies van mijn schoolbegeleider was nuttig. Door naar een therapeut te gaan en met hem te praten over mijn problemen op school, werd alles duidelijker voor me. Ik ontdekte hoe ik beter met anderen op school kon communiceren en ook met mijn ouders. We praten nu meer met elkaar en we begrijpen elkaar steeds beter gelukkig. We doen allemaal ons best, op onze eigen manier. Een nieuw land en samenleving leren kennen is moeilijk. Helemaal zonder familie of vrienden. Maar mijn ouders en ik hebben geleerd hoe we ons kunnen redden in deze diverse samenleving. Zonder onszelf of elkaar te verliezen. Ik ken mezelf nu echt veel beter. Ik weet nu hoe ik mijn sterke en zwakke punten kan ontdekken en mijn persoonlijkheid kan ontwikkelen. Er is altijd ruimte voor groei, ook al merkt niet iedereen dat meteen. Dat is oké. Het belangrijkste is dat ik mezelf zie en begrijp. Het belangrijkste is dat ik mijn eigen toekomst kan tekenen. Mijn eigen toekomst, de toekomst waar ik van droom. Ik ga weer met plezier naar school en haal goede cijfers. En ruzie over zakgeld hebben we niet meer thuis, want ik heb nu zelf een baantje naast school. Herinner je de winkelier nog? Hij bleek echt een aardige en een goede man te zijn. Hij belde de politie niet. In overleg met mijn vader ging ik een weekend in zijn winkel helpen, om het goed te maken dat ik daar iets had gestolen. Toen was hij zo tevreden over mij dat ik daar 2 keer per week kon blijven werken. Ik voel me daardoor heel zelfstandig en volwassen. Mijn vader en hij hebben ook een goede band met elkaar gekregen. Ze zijn echt vrienden. Ik ben blij voor mijn vader, want zo wordt zijn wereld ook groter. En weet je Mohammed nog? Hij en ik zijn nu goede vrienden. Echte vrienden. Goed, hij kan natuurlijk nog niet helemaal aan Ibrahim tippen, maar hij maakt goede stappen. Hij zegt dat ik sterk ben en dat hij me respecteert. Hij zet me elke dag naar school netjes af op de hoek van de straat. Ik ben benieuwd hoe mijn ouders zullen reageren als ze daarachter komen. Hopelijk zullen ze zien dat we niks verkeerd doen en dat Mohammed me goed behandelt. Ik zie dat ik ook een positieve invloed op hem heb. Hij is nu veel serieuzer met school bezig en hij zoekt ook een bijbaantje. Hij zegt dat hij een goed voorbeeld wil zijn voor zijn kleine broertje. Mijn vader heeft deze schilderspullen voor me gekocht. Dat voelde zo goed. Hij steunt me in mijn dromen. Ik zal met dit schilderij meedoen aan de kunstexpositie van school. Mijn ouders zullen trots op me zijn.